Hallo. Hallo. Ik ben hier met goed nieuws. Jullie zijn genomineerd voor een Visit Limburg Award. Oh, super. Fijn. En om dat te vieren heb ik Fly mee. Kunnen we dat ergens opeten? Jazeker, we hebben hier een picknicktafel. Ja? Ideaal. Gaan we naar daar? Dames, vertel eens, wat doen jullie eerst? Wij zijn van vakantiewoning De Pluktuin en vakantiehuizen Elisa en Juliette. En daarnaast baten we ook het fietsverhuur uit. En waarom verdienen jullie die award voor fietsvriendelijkheid? Omdat we een hele brede waaier activiteiten aanbieden voor heel diverse groepen. En waarom moeten ze op jullie stemmen? Omdat we samenwerken, vinden we dat toch wel uniek. En door onze samenwerking kunnen we eigenlijk heel kleine groepen, maar ook heel grote groepen bij ons terecht. En al onze routes zijn door onszelf uitgetest en goed bevonden.